Woehoe. Nou, ik denk dat... Hey, daar zijn we dan. Hé, dat zijn we. Herken je dit level? Nee. Jij? Hop. Oh nee. Oh. Wee. Oh, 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 oh. Ah. Oh, mijn voet. Mijn voet. Oké. Nou, het doel, laat even het doel uitleggen. Oh, Kom even terug, even terug. Het doel is om naar de overkant van deze map te gaan en dus eigenlijk gewoon alle parcours te doorlopen en Hallo! Hi. Yo. Je staat nu eigenlijk als een gorilla. Maar goed. Om het parcours te doorlopen en het einde van deze map te halen dus. En dat was hem. Hey. Bouncy, bouncy! Wat hoor ik van hem? Oh, ik denk al, hoor ik toch? Dit? Wow! Oké, Ik ga op de knop proberen te drukken. wie gaat? Zal ik gaan? Yo. Jong, lul! Waar ben je dan? Ik hang hier aan de onderkant. Hier ben ik. Nee! Godverdomme! Volgens mij kunnen we nu wel redelijk overheen rennen. Go gadget! Oh. Ja. Waar ben ik? Je hangt met je arm vast. Wat ben je doen? Help? Ik zeg wel even... Load checkpoints. Oh nee. Wow. Dat is mij. Oh. Serieus. Gewoon over het midden lopen. Ik hang vast. Load checkpoint. Yay, kijk Ruud, we hebben het. Oh. Kom eraan. Wee. Oh, wat? Oh. Ik lek gewoon echt. Lek jij? Lekker. Nee. Oh, dan leg je het aan mij. Wat een geluid, gek. Yo, jong. Yay! We made it. Hey! En door. Wat een geluid. En ik ga over. Oh, ga door. Ik ga door. I made it! Heb jij serieus, je gaat het gewoon overlopen? Ja. Oh. En nu sta je weer hier. Maar mijn koptelefoon telt. Oh. Nee. Mijn koptelefoon telt er gewoon van, zo heftig is dat geluid. Oh, ik leef nog. Maar hang je uit. Vallen. Maar ik ben dood. Yeah! Ah. Terug, ik was net naar de overkant gelopen. Maar je bent juist teruggelopen. Nee. Jawel. Nee. Oké. Ah. Hè? De overkant nu. Jij gaat nu. toch net? Ik zeg helemaal niks meer. Ik ga naar... Wee! Oh. Wat een geluid, gek. Wat is dat? Kijken. Ja, naar boven. En nu? Nog één. Nog één. Wacht. Achter mij.
Achter sorry. mij! Achter mij! Achter mij! Achter mij! Oké. Achter mij! Hi, hi, hi. Dat klinkt niet gezond! Dat klinkt niet gezond! Help me! Wat doen? Waar ben ik? Je zit er tussen! Ik kom eraan! Ik kom eraan! Ik kom eraan! Nee! Dat is niet gezond op mijn lichaam. Kijk mijn kop. Kijk hem! Ik kom je helpen! Ik kom je helpen! Ik hang vast. Ik ga even reloaden. Nee, wacht, blijf! Ik kom weer naar boven. Nee, oh! Ik ga reloaden. En dan ga je dan hierop. Wow. Hier. Service van een zaak. Oh nee. Het is te doen. Made it! Als er iets zo laag hier was voor mij. Oh. Oh, wat een geluid. Op naar beneden. Wee. Kijk allebei. Oh, bal. Mijn kerstmannetje loopt er erg depressief bij, moet ik zeggen. Maar hij heeft ook een zwaar hoofd. Hij heeft er een zwaar hoofd in. Oh, mijn benen. Yeah, made it. Oké, laat me vallen. Wee! Oké, doe maar. Wee! Oh. Holy shit! Oh. Oei. Oh, wacht. Oh. Shit! Oh. De steen hangt door. Hangt buiten de kist. Oh. Ja, is hij binnen. Heb je geluk gehad. Ik ben binnen. Je hebt ook zo'n automaat bij jou, hè? Volgens mij is hij meteen binnen gehaald. Wat een spectaculaire sprong. Ja, kom Ik maar. kom mijn kant al op. Jo. Is bij jou de knop... Fuck you. I saw it happen. Yo. Wee. Oh. Belangrijk dat ik er terug ben, trouwens. Ja. Lek. Oké, jij mag hem mikken, want daar ben ik niet goed in het mikken. Dat is serieus wel. Denk je, ik wel. Met deze te zware kloppen die we met 2 man erin moeten duwen. Dit is mij toch ook gelukt? Kom hier, jong. Nee, dat ging bijna fout. Dat ging bijna fout. Oké. We dat ding nog voor, hè. Pas op. Moet hem even naar achter trekken. Achter duwen. Yo. Ja. Oh. En... Fire! Fire, Edwin! Fire! Bam! Yeah! We hebben de moeilijkste hebben al geraakt. Woehoe!
Oké. Lukt het? Wat denk je? Nee. Jo. Mik maar. En nu moeten we dan... We zijn allebei in het trekken. Naar links of naar rechts? Naar links ben ik aan het duwen. Ik was aan het trekken naar rechts. Even kijken, nog een stukje. Gewoon een moment op. Nog een stukje. Jo, fire! Doe maar. 3, 2, 1, fire! Oh. 3, 2, oh, 3. Ja, oké. 3, 2, 1, fire! Niet. Nee! Gewoon nu serieus helemaal teruggaan om een kutsteen te halen. Wat denk je? Ja. Godverdomme. Eens die anders proberen. Hé, wacht. Nou, iets vooruit. Niet te ver, hè, want dan ligt het hele ding eraf. Naar ons. I need your help! I saw the problem. I think this rock is too horny on it. Oh. Hoppa! We need one more. Als jij terug gaat, Kom maar, kom eens even via me tellen. Dan wacht gaat dat heel best. even. Nee, je bent naar voren gelopen. Niet waar. Wacht, ja, ga naar achter. Oh, naar links. Ik denk, ja, oh, naar links. Ik denk, ongeveer. Zo, ja, denk ik. Nee, je moet nog een stuk naar rechts. Ik ga de kloot op, hoor je. Hoi. Yay! Oeh, bijna erin ook nog. Ja joh, doe maar omhoog. Wil je een stukje naar voren schuiven? Ja, een beetje naar voren en met meer naar rechts. Ja, schroef naar voren. Maar die Goed moet zo. naar rechts. Ik denk dat er iets naar rechts moet. Nee, iets meer naar links zelfs. Dat bedoel ik. De andere rechts. Jo, dat is goed. Doe maar. Feueraanwel! Nee! Wat? Wat? Nee! Fucking hell, nee! Opnieuw goed. Ik ga het terug. Ah! Godverdomme stuk kutsteen. Ja, doe maar. Kun je hem terug? Ik dacht die ging al terug op zijn plek. Nee. Praise to the Rockstar God. Oké. 3, 2, 1, feuer! Dat is een wil. Feuer! Feuer! Die gaat het niet zijn, die gaat het zijn! Daar komt de brug. Hallo brug. Let's go to the bridge. Up, up. Daar kom. Dit is het einde. Dit is het einde. Goodbye, Cruel World. En... Wat? Ja, dat was het. Fucking hell. Ik ga het niet nog eens opnieuw doen. Dag. Ik ook niet. Doei.